Goed, kom. Switch. Mijn eerste auditie, mijn eerste tussenjaar, mijn eerste ontmoeting met iedereen. Mijn eerste zelfgekookte en toch aangebakken plakmacaroni. Mijn eerste poster op de muur van mijn eigen eerste woning. Mijn eerste bonte witte wasdraai, wat blijkbaar gescheiden moest. Mijn eerste kus en mijn eerste verkering leren hoe ik zoenen moet. Mijn eerste training, script en optreden. Mijn eerste les aan leerlingen op de eerste school gegeven. Het jaar van mijn leven, een heel jaar, een jaar van maanden, van dagen. Eén dag. Shit, wat is het vroeg en fuck, wat is het koud. Ja, ik ben al wakker. Licht aan, ik kom eraan. De staffelijkheid moeilijk hard gefietst, toch te laat dus. Ik wil pitten tijdens het rijden, maar er moet muziek aan in de bus. 3 weken geleden begon ik met deze onbekende groep. Nu slaap je tegen je schouder op de A12 en het is goed. 8 lampen fel in je ogen. Spanning in je lijf, de aula begint vol te lopen. Meer dan 100 kopjes die vol verwachting zijn. Tekst half vergeten, man, wat speel ik slecht. Gejoel en applaus, blijkbaar iets bereikt. Man, dit is fucking vet. In de klas, open verhalen en open harten. Leerlingen die blijkbaar naar een luisterend oor smachten. Dit gaat dus ergens over. Kijken met de ogen van Jezus en daarin geloven. In de bus naar huis de grootste verhalen over en weer. Dit is gaaf, ouwe, hier gaan we voor. We geven ons over. Kijken met de... we geven ons over. Want voor heel even is dit jaar ons leven. 1. Bang, ongemakkelijk en onzeker. 2. Ik kan alles en ik weet alles beter. 3. Kerst. Hé, het gaat eigenlijk om de leerlingen. 4. Dat was Paris al. Dat ging snel. 5. Oh ja, het leven naar Switch. Dat wist ik wel. De 5 jaargetijden van een switcher. Je ontkiemt, groeit en bloeit. Ruzies, vriendschappen, ingewikkeld. Zelfs Jezus waarmee je soms meer vecht dan stoeit. Het jaar van je leven door God gegeven. En dan uiteindelijk toch tijdens de zomer de winter van Switch. Mijn laatste optreden, mijn laatste leerling, mijn laatste school. Mijn laatste afwas, afdruip, rek, leeg in plaats van vol. Mijn laatste spullen in de koffer. Als ik eerlijk ben doet het nu al een beetje zeer. Zelfs onder mijn bed gezogen, op het laatste dus toch nog een eerste keer. Ik ben Switcher, ik geef een lichtje door. Een lichtje van een groot, machtig en liefdevol waaiend vuur. Switch was een prachtige knop die zoveel lampen mocht bedienen. Maar deze knop gaat uit, hij verdwijnt. Het wordt donker, het valt nu op dat er even geen licht meer schijnt. Misschien komt er ooit een nieuwe knop. Misschien draai je het lampje ergens anders in. Dat licht is er wel, het zit bij ons, binnenin. Maar voor nu is het klaar. Voor nu is het over en uit. Voor nu is het... Switch op.